gaan beginnen met een lusje maken. Vier lossen. Gaan we terug naar de eerste. Dan gaan we hem vastzetten met een halve vaste. In de eerste steek steken. Draad om je naald, daardoor halen en door de steek op je naald. Dus een halve vaste. Dan hebben we een ringetje gehaakt. Daar gaan we doorheen haken. We beginnen met een stokje. Ik haal dan mijn lus op. Vinger op je lus. Je naald voor je lus langs naar achteren draaien. Dan zit de lus gedraaid om je naald. Draad om je naald die achter je lus langs weer naar voren halen. Dan heb je 2 lussen op je naald. En dan door beide steken. Je markeerder in het veetje van het eerste stokje. Haken we door het ringetje heen. Dus we gaan omslaan en dan door het midden van het ringetje daarin steken. Je begindraadje langs de ring leggen en ook omheen haken. Draad om je naald, lus ophalen en een stokje haken. Door 2 steken, door 2 steken. Omslaan door het midden van je ring, lus ophalen, door 2, door 2, een stokje. 1 losse en dan nog een keer 3 stokjes. Dus omslaan door het midden van je ring, lus ophalen, door 2, door 2. Dat is 1. 2, 3 stokjes. Eén losse en nog een keer 3 stokjes. Dit herhaal je totdat je 6 keer 3 stokjes hebt met 1 losse ertussen. Drie stokjes naast elkaar met elke keer 1 losse ertussen. Dus dan heb je 6 keer 3 stokjes. Gaan we aansluiten op het eerste stokje. Met een halve vaste. En dan beginnen we weer met een stokje. Je mag ook met 3 losse beginnen. Lus ophalen. Vinger op je lus. Je naald voor je lus langs. Naar achteren draaien. Achter je lus. Draad om je naald. Die lus achter je lus langs halen naar voren. En dan door beide steken. Je markeerder onder het veetje door van het eerste stokje of in je derde steek. Deze zit boven het eerste stokje. Het middelste stokje doen we bij allemaal. Het middelste stokje wordt een relief stokje.
Alleen nu gaan we 2 keer omslaan. Dus 1, 2 keer de draad om je naald. Naast je stokje steken, achter je stokje langs, aan de andere kant weer naar voren. Dan ligt het hele stokje op je haaknaald. Je steekt nergens in. Draad om je naald, lus ophalen. Dan hebben we er 4 en dan gaan we 3 keer door 2 steken. Dus 1, 2, 3. Op het derde stokje haken we ook een stokje onder het veetje door. Elke ene losse die we tegenkomen, haken we 2 stokjes, 1 losse, 2 stokjes. Eronder door. Dus 1. 2 stokjes, 1 losse en nog 2 stokjes. Bij de 3 stokjes elke keer op het eerste stokje een stokje. Dat veetje van dit stokje zit een beetje verstopt onder deze stokjes, dus die moet je even een beetje opschuiven, zodat je dat veetje van het eerste stokje ziet. Stokje haken. De middelste wordt een roulette stokje. Dus 2 keer omslaan. Naast het stokje, tussen die 2 stokjes door, naar achteren steken. Achter het stokje langs, de andere kant weer naar voren. Hele stokje op je haaknaald. Lus achter het stokje langs halen. En 3 keer door 2 steken. Stokje op het derde stokje. En onder die ene losse 2 stokjes, 1 losse, 2 stokjes. Het eerste stokje moet je even het veetje opzoeken, dus dit even een beetje opzij doen, zodat je dat veetje hebt. Daar haak je een stokje op. 2 keer rondslaan, middelste roulette stokje. 3 keer door 2 steken. En een stokje op het laatste stokje. Dit herhaal je in het rond. Als je bij je eerste stokje bent, dan heb je hier vlak voor je eerste stokje, had je nog die ene losse, dus daar heb je 2 stokjes, 1 losse en nog 2 stokjes onderdoor gehaakt. Dan kan je aansluiten, doen we gewoon op dezelfde manier, onder het veetje door een halve vast te haken. Dan hebben we daarnaast dat roulette stokje. En onder dat veetje door van dat roulette stokje haken we ook een halve vaste. Dus je steekt onder dat veetje door. Het veetje is vaak wat langer, die kan je duidelijk zien. En daar ook een halve vaste. En daar gaan we weer beginnen. Dan haal ik weer mijn lus op. Begin weer met een stokje. Ik kan ook met 3 losse beginnen. Je markeerde onder het veetje door van het eerste stokje of in je derde steek. Dan haken we nog 2 stokjes in diezelfde steek onder dat veetje door van dat roulette stokje. Dus 2 en nog een keer in diezelfde steek.
Dan hebben we 3 stokjes boven dat roulette-stokje. Hebben we hier de volgende 3 stokjes en dan gaan we de middelste ook weer een roulette-stokje van maken. Dus we gaan weer 2 keer omslaan om dat middelste stokje heen, dus de achterlangs, en 3 keer door 2 steken. De hoek blijft elke keer hetzelfde. Daar haak je altijd het stokje voor de hoek, haak je een stokje op, 2 stokjes onder die ene losse, dan 1 losse en nog 2 stokjes onder die ene losse en een stokje bovenop het eerste stokje. Dat blijft continu hetzelfde. Dus omslaan, een stokje op het laatste stokje, 2 stokjes onder die ene losse, een losse, nog 2 stokjes onder die ene losse door en een stokje op het eerste stokje. Even dat veetje opzoeken. De middelste wordt een roulette stokje, dus 2 keer omslaan, achter het stokje langs, stokje op je haaknaald, lus erachter langs ophalen, 3 keer door 2 steken. Het laatste stokje, die slaan we over. We gaan naar het roulette stokje en het veetje van dat roulette stokje, die is altijd wat langer. Daar gaan we onderdoor en daar haken we 3 stokjes. Dus 3 stokjes in dezelfde steek. Hier slaan we het eerste stokje over. Dan gaan we naar de tweede. Daar maken we weer het roulette stokje van. 2 keer omslaan. Achter het stokje langs. Lus ophalen. 3 keer door 2 steken. Dan komen we uit bij de hoek. Nou, wat ik dus net zei, elke keer een stokje op het stokje voor de hoek. 2 stokjes onder de ene losse, 1 losse en nog 2 stokjes onder de ene losse en een stokje op het eerste stokje. Bij het eerste stokje even weer het veetje opzoeken. 2 keer omslaan. Als je je 3 stokjes hier heb je op de eerste gehaakt. Maar bij die 3 stokjes naast elkaar wordt altijd de middelste een roulette stokje, een dubbel roulette stokje. 3 keer door 2 steken. Boven elk roulette stokje, onder dat lange veetje van dat roulette stokje, komen 3 stokjes. Dan heb je weer hier 3 stokjes. Dan wordt de middelste een roulette stokje. En dan ben je weer bij de hoek. Dus het stokje voor de hoek, een stokje bovenop. 2 stokjes onder die ene losse. Een losse en nog 2 stokjes onder die ene losse. Een stokje op het eerste stokje en dan weer de middelste een roulette stokje.
Je hebt hier voor je markeerder heb je hier nog je reliefstokje gehaakt. Dan gaan we hem weer op dezelfde manier aansluiten. Onder het veetje door of in je derde steek. Een halve vaste. Nu moeten we beginnen bij dit middelste stokje. Dat moet een reliefstokje worden. Dus we gaan achter het stokje langs, om het stokje heen. En dan halen we een lus op. En dan haken we even door beide lussen heen. Dan haal ik mijn lus op. Voor mijn lus langs. Draad achter je lus langs halen. En een stokje haken. En deze die telt even als mijn eerste reliefstokje op deze manier. Dus je markeerde onder het veetje door. Je mag ook na die relief vaste 3 losse haken. Dan komen we uit bij dat reliefstokje. Daar haken we onder dat veetje door. Haken we 3 stokjes. Dat blijft elke keer hetzelfde. Dan heb je die 3 stokjes. 2 keer omslaan. Middelste wordt een reliefstokje. 3 keer door 2 steken. De hoek blijft hetzelfde. Een stokje op het stokje voor de hoek, op het laatste stokje. Twee stokjes onder die ene losse. Eén losse. En nog 2 stokjes onder diezelfde ene losse door. Een stokje op het eerste stokje. De middelste wordt een reliefstokje. 2 keer omslaan. Achter het stokje langs. Drie keer door 2 steken. Je reliefstokje onder het veetje van je reliefstokje 3 stokjes haken. En hebben we hier nu dus ook 3 stokjes in het midden. Dan slaan we de eerste en de laatste slaan we over. Dan haken we gewoon om de middelste een reliefstokje. Dus 2 keer omslaan. Achter het stokje langs. Lus ophalen. Door 2, door 2, door 2. Je reliefstokje, het veetje van je reliefstokje, haak je weer 3 stokjes. Het middelste stokje van je 3 stokjes wordt een reliefstokje, 2 keer omslaan. Achter het middelste stokje langs. 3 keer door 2 steken. Dan zijn we bij de hoek. Dus dan op de laatste stokje een stokje haken. 2 onder die ene losse. Een losse haken en nog 2 onder diezelfde ene losse door. En na de hoek een stokje bovenop het eerste stokje die een beetje verstopt zit. En dan aan de zijkant, dan elke keer als je je 3 stokjes hebt, de middelste haak je een reliefstokje. Dan kom je je reliefstokje tegen. Dan onder dat veetje, dat langere veetje van je reliefstokje, haak je 3 stokjes.
De volgende 3 haak je de middelste, weer een roulette-stokje. Dan heb je weer je roulette-stokje en onder het veetje door van je roulette-stokje haak je weer 3 stokjes. Je 3 stokjes, de middelste wordt een roulette-stokje en deze 3 die zitten voor de hoek. Dus dan haak je op het laatste stokje een stokje en dan 2 stokjes, 1 losse, 2 stokjes onder die ene losse en dan na je hoek ook op de eerste een stokje en de middelste wordt een roulette stokje. Dus nu kan je weer helemaal in het rond en wat we nu dus gedaan hebben, dat blijft continu hetzelfde. Ik haak even door, want met het zwart dat is wat onduidelijk te zien, zie ik. Dus ik haak even door totdat ik van kleur verander. Kom je er nog niet helemaal uit, dan wacht even. Ik haak even mijn toeren totdat ik met mijn bruin begin. En dan kan je even duidelijker zien wat er gebeurt en wat ik precies haak. Ik heb even doorgehaakt. Ik heb nu 6 toeren gehaakt en heb ik mijn draad afgeknipt. Om te tellen hoeveel toeren je gehaakt hebt, dat kun je het beste even doen bij een hoek. Dan kan je hier makkelijker tellen. Dit is je middelste rondje. En als je dan bij de hoek telt, dan kan je makkelijk deze openingen tellen. Dus dat is 1, 2, 3, 4, 5 en deze laatste is 6. Dus ik ben nou 6 keer in het rond geweest en dan ga ik de nieuwe kleur aanzetten. Dan wordt de steek even wat duidelijker. Ik heb hier net mijn draad afgeknipt, dus nog even weer door de lus heen gehaald en afgeknipt. Dan ga ik de nieuwe kleur aanzetten. Dat is bij mij de bruine. Beginnen we met een lusje. In de hoek aanzetten, onder die ene losse door. Je naald onder de ene losse door, de lus om je naald, die eronder doorhalen. En even de draad omslaan en die erdoor halen en even een beetje aantrekken dat hij vast zit. Haal ik hem weer op, ga ik beginnen met een stokje. Je kan ook met 3 losse beginnen. Je markeerde onder het veetje door. Of in je derde steek. We zitten hier in de hoek, dus hier haken we nog een stokje onderdoor. Een stokje boven op het eerste stokje. En dan de middelste van die 3 wordt een roulette stokje. 2 keer omslaan. Dus om het middelste stokje heen. Lus ophalen en 3 keer door 2 steken. Dan kom je je roulette stokje tegen. Dan heb je hier ervoor die lange lus. Daar haken we 3 stokjes onderdoor. Het is dus elke keer om en om. 3 stokjes, roulette stokje om de middelste. Je roulette stokje haak je 3 stokjes op en een roulette stokje van die 3 om de middelste. Dus omslaan 2 keer, middelste stokje, daar achterlangs, roulette stokje haken, omslaan. Het roulette stokje onder het veetje door van het roulette stokje 3 stokjes. Twee keer omslaan om het middelste stokje heen, de achterlangs, roulette stokje haken. Je roulette stokje
onder het veetje door van je roulette-stokje 3 stokjes. Twee keer omslaan, je 3 stokjes achter de middelste langs. Je roulette-stokje bovenop onder het veetje door 3 stokjes. Twee keer omslaan, middelste stokje de achterlangs, je roulette-stokje haken. Dan hieronder je roulette-stokje, dat veetje, daaronder door 3 stokjes haken. Twee keer rondslaan, dan komen we uit bij die 3 stokjes die bij je hoek zitten. Dan gaan we wel om de middelste gewoon een roulette-stokje haken. En bij de hoek is het dus elke keer op het laatste stokje, onder het veetje door van dat laatste stokje, haak je een stokje. 2 onder die ene losse door. Eén losse, nog 2 stokjes onder diezelfde ene losse door. En dus een stokje op dat eerste stokje. En dan van die eerste 3 stokjes, daar doen we ook de middelste, dus 2 keer omslaan, de middelste een roulette stokje. En dan is de zijkant weer helemaal hetzelfde als wat we net hebben gedaan. En nu kan je even duidelijker zien wat we haken. Het is elke keer om en om. Een roulette stokje, 3 stokjes bovenop het roulette stokje eronder. En dan weer een roulette stokje om de middelste. En dit herhaalt zich elke toer. Dus de volgende toer komt op dit stokje, roulette stokje, weer 3 stokjes. En hier om de middelste weer een roulette stokje. Dus je kunt nu helemaal doorhaken. Totdat je op een gegeven moment een bepaalde maat krijgt voor de vest. En je haakt dus eerst één kant van het vest en dan de andere kant. Ik haak eerst even door en dan laat ik zien hoe je het beste kunt meten van in welke maat je hem wil hebben. Ik heb al een heel stuk doorgehaakt. Zoals je ziet kan dit niet plat liggen, want we hebben 6 hoeken en elke keer overal gemeerderd. Dan gaan we hem dus vouwen. Dan pak je gewoon even 2 punten die naast elkaar zitten. Dus je pakt 1 lange zijkant en die 2 punten doe je zo tegen elkaar aan. En dan pak je hem op en dan valt het andere vanzelf ook op zijn plek. En dan krijg je dus dit. En dan zie je al het model van een vest. Dan wordt dit gedeelte wordt je mouw. En dit de ene zijkant van het voorpand. En 1 zijkant van het achterpand. En dan ga je straks nog een keer haken. Precies hetzelfde. En die komt dus hier aan de andere kant tegenaan. En dan hier aan de rugpand wordt dat vastgehaakt. Maar we gaan er eerst nog verder aan haken. Ik ben hier geëindigd met 2 toeren zwart. Want mijn mouw die wil ik niet breder hebben als dit. Dus dit ga ik straks aan elkaar haken. Zodat de mouw dicht is. En dan loopt het patroon met 4 toeren met de kleurverdeling door. Bij mij is dit gedeelte, wat voor mij dus de mouw is 20 centimeter. Dat vind ik breed genoeg voor de mouw. Dat is in het rond 40 centimeter. En het voorpand en het achterpand ook. Maar daar ga ik nog wat verder aanhaken. En ook aan de onderkant. Maar de mouw die wil ik niet breder hebben. Wil je nog wel wat breder hebben, dan kan je dus nog gewoon wat doorhaken. Als je de kleurverdeling mooi vindt, zoals ik heb, dan kan je hier in het begin
nog een toer extra doen. Of bij de kleur hier nog een extra en hier. Dus dan heb je 1, 2, 3 toeren extra. Dus dan zou inhouden dat je dit wat breder wordt. En dat dit stukje, deze maat, deze 3 toeren hier nog bij aankrijgt. En ook bij je mouw. Dus dan wordt alles nog, je mouw nog. Dat ligt er natuurlijk een beetje aan welk garen en haaknaald je gebruikt. Maar bijna 4, nou zo gerekend 3,5 centimeter breder. Maar ga gewoon zelf meten. Of leg het op een kledingstuk van jezelf. En kijk hoe je daarmee uitkomt. Nu gaan we even markeren zetten. Ik heb mijn draad afgeknipt. Nou ga ik hier bij de hoek. Daar ga ik weer beginnen. Dus daar doe ik even mijn blauwe markeren. Want dat is elke keer mijn markeren die ik in mijn eerste stokje zet. En nou gaan we dus niet meer helemaal in het rond haken. Want hier komt niks meer bij. En hier eerst ook niet. Daar gaan we later aan maken om de mouw langer te maken. Ik ga eerst nog 2 toeren zwart eraan haken. En die haak ik van hier naar onderen. Zo. Dan volg ik deze naar deze punt. En dan weer naar boven tot hier bovenaan. En dan moet ik dus niet verder haken. Dus ik doe hier ook onder die ene losse. Pak ik even een andere kleur markeren. Zodat ik weet dat ik tot daar moet haken. Dus dan haken we nou dus 3 lange zijden. Deze die dubbel gevouwen is. En de achterkant dus zeg maar het achterpand. Dan ga ik eerst nog 2 toeren zwart eraan haken. En dan stop ik bij het voorpand. Dan heb ik bij het voorpand ook precies mijn 4 toeren zwart. En dan ga ik met de achterpand en onderkant verder haken met deze kleuren. Dan ga ik hier bij mijn blauwe markeerde, bij mijn beginpunt, mijn draad weer aanzetten. Dus je begint weer met een lusje onder die ene losse door. Dan zet ik mijn markeerder even in mijn eerste steek, bovenop mijn eerste stokje. Dan haken we onder die ene losse waar we nu het eerste stokje hebben gehaakt, daar haken we nog een stokje. Dus onder die ene losse door, nog eentje. Dan ook op dat eerste stokje, dus eigenlijk hetzelfde wat we al door deden. En dan een reliefstokje om de middelste. Dan haal je gewoon alle steken weer op het reliefstokje, 3 stokjes en dan weer je reliefstokje. Dan ga ik hier dus nou nog 2 toeren aanhaken en dit is mijn eerste. Als ik mijn tweede ga haken, dan ga ik aan de andere kant bij deze markeerde, knip ik ook mijn draad af en dan zet ik hem hier op mijn eerste stokje nog een keer aan, want we kunnen niet in het rond haken. En als je terug haakt, dan ziet je steek er anders uit. Dus sluit hem hier weer aan opnieuw. En dan haak ik weer die kant op. En dan daarna ga ik nog deze kleuren eraan haken. Maar niet aan de voorkant. Alleen onderaan en op de rug. Dit is mijn andere kant. En ik heb hier nu al 4 toeren aanzetten. Dus die heb ik zo in het rond gehaakt. Die zitten ook hier. Dan heb ik dus deze er nog aangehaakt en die dus alleen op de rug en hier onderaan. En dan heb ik dus elke keer hier onderaan bij de punt hier. Even denken hoor, hoe haak ik? Nee, daar. Kan je ook zien aan de draden. Hier elke keer aangezet. En dus zo hem aangezet en die kant omgehaakt tot
vooraan het vest, onderaan. En dus elke keer de draad bovenaan aangezet. Dus dat heb ik 1, 2, 3, 4, 5 keer gedaan. Dus ik heb hierachter nog 5 toeren aangehaakt. Dus nu is mijn voorpand, doordat ik daar nog 2 toeren aan heb gedaan, die is nu 22 centimeter en het achterpand 27 centimeter. Dus kijk even of je daar ook mee uitkomt, of ongeveer. Ligt er ook een beetje aan hoe je haakt. Mijn mouw is dus nog steeds 20 centimeter. Dan heb ik hier nog 2 toeren bij aangehaakt bij het voorpand. Dus die is nou 22 centimeter. En het achterpand dus 7. Dus die is nou 27 centimeter. Dan ga ik de andere kant ook even helemaal klaarmaken. En dan gaan we hem aan elkaar haken. Maar zorg dus dat je elke keer bovenaan aanzet en elke keer dezelfde kant op haakt. Ik heb nu aan deze kant ook de 2 toeren zwart eraan. Dus dit is nou ook 4 toeren breed. Dan kunnen jullie nu gewoon doorhaken en bovenaan aansluiten met je volgende kleur. En dan weer in het rond gaan. Alleen dan zet je je eindmarkeren. Die zat daar bovenaan. Die verplaats je hierheen. Want we gaan nou niet meer langs de voorkant, alleen de achterkant en de onderkant. Dus 2 zijkanten en 1 punt. Als je die klaar hebt en je bent op je tweede gehaakt en je bent ook zo ver als dit, waar ik nou dus mijn blauwe en mijn lila markeren heb, dan zet ik dus ook mijn blauwe markeren. Die haal ik hier uit, waar ik elke keer net met die 2 toeren begonnen ben. En die zet ik dus hier in de punt van de voorkant. Daaronder die ene losse door. Dus daar begin ik. Daar zet ik nu mijn draad aan en dan haak ik langs de onderkant en de achterkant, dat ik aan die kant net als hier dit eraan krijg en hier onderaan. Dus hier eindig je en deze ene punt die blijft doorlopen. Dus dan kan je ze allebei helemaal klaarmaken en dan gaan we ze aan elkaar haken. Het enige wat ik nog even heb is, dat kan ik hier even laten zien. Ik zal even een beetje inzoomen. Elke keer als je aansluit ben ik begonnen met 2 stokjes, dan 1 stokje op dat eerste stokje. Bij de tweede doe je 2 stokjes, dan haak je je 3 stokjes op je relief stokje. Dan haak je weer 2 stokjes en 1 stokje op het eerste stokje en dan je relief stokje. Dan weer 2 stokjes en je 3 stokjes op je relief stokje. Dus dat om en om. Dus kijk hier even goed naar hoe je dat haakt. Als je dus je 3 stokjes op je relief stokje haakt, dan doe je 2 stokjes ervoor. En als je je relief stokje haakt, dan doe je 2 stokjes bovenop de stokjes en 1 stokje bovenop het eerste stokje. Als je beide kanten helemaal klaar hebt, dan meet hem nog even weer op een vest, op een trui, of de breedte goed is en je mouwen qua breedte. Anders kan je er nog wat aanhaken. Dan gaan we de bovenkant van de mouwen dicht haken en midden achter op de rug. Ik heb 1 mouw al even gedaan. Die heb ik hier aan elkaar gehaakt. Dus bovenop de mouw met deze steek. Ga ik dat nou voordoen bij de andere mouw. Zoals we nu hier de mouw aan elkaar haken, zo doe je ook midden achter op de rug. Op precies dezelfde manier haak je dat aan elkaar. De mouw die heb je dus zo dubbel. Dan beginnen we straks hier onderaan bij de punt onder die ene losse aan beide kanten. Maar je hebt hier dus bovenop die stokjes heb je al die veetjes.
Dan gaan we straks insteken bovenin het veetje. Normaal steek je elke keer hier onder het veetje door. Dan heb je beide steken op je haaknaald. Nu gaan we bovenin het veetje insteken en dan gaan we alleen onder het achterste lusje door. Dus onder een enkel lusje. Dus je pakt even je draad. Dan beginnen we gewoon weer met een lusje. Dan ga je eerst onder die ene losse door. En aan de andere kant ook onder die ene losse. Lus om je naald. Die eronder door. En dan daar je steek door en even vastzetten. Dan ga je hier kijken. Hier heb je je eerste stokje. Die volg je naar boven. Dat veetje ga je boven in het veetje insteken. Onder een enkel lusje door, onder het achterste lusje. Dan ga naar de andere kant. Daar heb je ook je eerste stokje. Die volg je. En dan ga je ook naar dat veetje. En dan ga je aan deze kant, onder het lusje die aan deze kant zit, dus ook in het veetje steken. Onder één lusje door, van boven naar beneden steken. De draad die doe je onder je werk door, aan deze kant naar boven. Draad om je naald. En die haal je door alle drie de steken. Dus eerst door die steek waar je het laatst doorheen bent geweest. Onder die steek aan deze kant en door je werklus. We hebben overal aan deze kant en aan die kant precies de aantal steken. Precies hetzelfde. Dus je haakt elke keer die 3 stokjes in het achterste veetje. En in het achterste veetje van dat roulefstokje. En die zitten precies tegenover elkaar. Dus als je een beetje in de gaten houdt, dat je dat goed kijkt, dat je elke keer bij dezelfde stokjes bent aan de ene kant en aan de andere kant, dat het recht tegenover elkaar zit. Dus ik heb hier nou het derde stokje onder het achterste lusje door. Aan de andere kant het derde stokje, het veetje van het derde stokje daarin steken onder het achterste lusje door. De draad heb je onder je werk door. Die om je naald. Eerst door die lus, door de andere lus en door je werklus. Niet te strak aantrekken. Dan je roulefstokje onder het achterste lusje. Hier ook het roulefstokje. En dan aan deze kant dit lusje. Draad om je naald. Daar de lus door. Door die en door de steek op je haaknaald. Dan weer van het eerste stokje. Deze kant ook. Heb je hier die 3 stokjes. En dan ook het eerste stokje in dat veetje. En door je werklus. Dit kan bijna niet misgaan. Zo ga je helemaal door. Maar dan komen we hier straks. Daar hebben we nog wat aangehaakt. Ik markeer het er even uit. Hier hebben we aan deze kant nog 2 toeren aangehaakt. Dus we hebben hier 2. Dit is dat laatste ene losse dat we in het rond hebben gehaakt. En dan hebben we hier nog een stokje en hier ook. Want daar hebben we nog 2 toeren aangehaakt. Die hebben we ook aan deze kant. Dus hier is ook die laatste ene los, hebben we hier een stokje en daar een stokje. Ik haak even door totdat ik hier op het laatste stokje ben. Die gewoon hier nog van voor die ene losse. En dan laat ik even zien hoe je dit stukje doet. Ik heb hier tot op mijn laatste stokje van die laatste 3 voor de hoek heb ik gehaakt. Dan ga je aan deze kant onder die ene losse door. En ook aan de andere kant onder die ene losse. Dus er gewoon van boven naar beneden insteken. De draad om je naald. Die onder die ene losse door. En aan deze kant. En door je werklus. Dan komen we uit bij die 2 stokjes. En aan deze kant ook. Dan steek je in ergens halverwege het stokje.
En dan zoek je even een draadje op waar je onderdoor kan. En dat ook aan de andere kant bij het eerste stokje. En dan ook even in het stokje insteken. En dan onder een draadje door. Draad om je naald. Die eerst door dat stokje en dan aan deze kant en door je werklus. Dan heb je hier bovenaan heb je je veetje waar je het volgende stokje op hebt gehaakt. Dan steek je daarin. En ook aan de andere kant. Daar heb je ook je stokje. En daar zit weer een stokje bovenop. Als je met 3 lossen bent begonnen, is dat de derde steek. Daar je lus door, aan deze kant en door je werklus. Nou, hetzelfde gaan we bij het laatste stokje doen. Dus eerst halverwege het stokje onder een lusje door. Aan de andere kant ook halverwege het stokje. Draad om je naald, die daardoor aan deze kant en door de steek op je haaknaald. En dan hier ook weer bovenop het stokje waar je het volgende stokje hebt gehaakt. Daarin steken en aan deze kant ook onder het veetje door van dat eerste stokje. Dus gewoon onder dat veetje door of in de derde steek. Dan haal ik mijn lusten nog een keer door. Die trek ik even weer aan en dan kan je je draad afknippen. Nou, ditzelfde doe je dus ook bij de andere mouw. Daar kom je ook op het laatst die stokjes tegen. En hetzelfde doe je bij het achterpand en dan heb je het hele vest in elkaar. Ik heb de andere mouw ook klaar. Ook helemaal vanaf de schouder tot de mouw dicht gehaakt en het midden achter. Dus ik heb het hele vest nu in elkaar. Dus je zou hem nu even aan kunnen doen. Kijken hoe die past. Ik ga nu verder hier onderaan haken, want ik wil hem wat langer hebben. Wil je een kort vest houden, dan kan je ook zeggen van nou, ik ga alleen mijn kleurverdeling nog even verder doen en dan een boord eraan haken. Of je doet net als mij, je haakt er nog wat aan. Ik ga wel elke keer weer van de ene kant naar de andere kant haken en elke keer mijn draad opnieuw aanzetten. Zodat je continu hetzelfde houdt als wat we hebben. Ik ben hier geëindigd onderaan met 2 toeren zwart. Dus ik ga eerst nog 2 toeren zwart eraan haken. Dan heb ik weer mijn 4 toeren. Dan nog deze kleurverdeling en nog een keer 4 toeren zwart. Ik zet mijn draad hier weer aan op het eerste stokje. Dat hebben we hier ook elke keer al gedaan. Dus eigenlijk is het gewoon weer herhaling. Dus je gaat hier bij het eerste stokje onder dat veetje door. Even weer je lus eronder door. En dan beginnen we hier weer met het eerste stokje. Nou, je kan je markeerder er even weer in zetten. Dat is dan waar je straks weer opnieuw aanzet. Het hoeft niet, want je doet het elke keer aan dezelfde kant. Dit blijft ook hetzelfde. We hadden hier de ene keer 3 stokjes en dan je relief stokje. Of 2 stokjes en dan je 3 stokjes. Ik heb hier nu mijn 3 stokjes, dus ik krijg hier nou 2. Dit was mijn eerste en dan de tweede. En dan weer hier 3 stokjes op je relief stokje. Nou, dit is herhaling, dus ik ga nou mijn toeren eronder aan haken totdat ik de lengte heb dat ik het vest lang genoeg vind. En dan haken we nog de boord eronder aan. Als je midden achter bij het rugpand kom je uit waar we hem hebben, de 2 kanten aan elkaar hebben gehaakt. Dit is die steek waar we het aan elkaar hebben gehaakt. Dan heb je aan deze kant die ene losse en deze van de hoek.
Dan hebben we hier dus die 3 stokjes ervoor en die 3 stokjes erna. Dan doen we hier om het middelste stokje gewoon je relief stokje. Dus 2 keer omslaan. Dan gaan we omslaan. Dan gaan we onder die ene losse van die hoek die zo doorloopt, onder die ene losse, daar ga je onderdoor, daar haak je een stokje. Dan ga je in dat samengehaakte, in die steek, daar ga je insteken. Moet je even een plekje opzoeken, dan steek je in en daar haak je ook een stokje. En dan aan de andere kant, onder die ene losse, dat is van die hoek die zo doorloopt, dus onder die ene losse, daar haak je ook een stokje. En dan hebben we aan deze kant ook die 3 stokjes, dus dan ga je weer 2 keer omslaan en inmiddels wordt ook weer gewoon je relief stokje. Dan kan je weer helemaal door. En als je dan straks weer met de volgende toer komt, dan kom je ook weer bij deze 3 stokjes uit die we hier net gehaakt hebben. Maar we hebben hier ook elke keer 3 stokjes, alleen die zitten op 1 steek. Maar dan ga je gewoon hetzelfde doen. Hier haak je je 3 stokjes op het relief stokje die we hebben gehaakt. Hier de middelste, die haak je als een relief stokje. En dan hier weer 3 stokjes op en dan loop je hele steek gewoon door. Ik heb de onderkant eraan gehaakt, dit stuk. Je kan nog doorhaken als je hem nog langer wil. Ik laat hem zo, want er komt nog een boordje aan. Maar we gaan eerst verder met de mouwen. Want ik heb hier de mouw. Die ga ik ook nog langer maken. Hier ga ik ook nog eerst, want hier heb ik ook 2 toeren zwart. Dus daar ga ik eerst nog 2 toeren zwart aan maken. Zodat de verdeling doorloopt. Aan deze kant, bij deze mouw, heb ik dat al even gedaan. Deze, die is tot hier. Dus ik heb dit stuk er nog aangehaakt. Dus ik heb eerst nog de 2 toeren zwart. Dan deze 3. Dan weer de 4 toeren zwart. Dan deze en 4 toeren zwart. En dan heb ik hier het boordje aangehaakt. Maar heb ik ook dezelfde kleurverdeling gebruikt. Hier heb ik nog markeerders in zitten. Vanaf deze markeerder heb ik een haaknaald een half maatje kleiner gepakt. En vanaf deze markeerder heb ik nog een half maatje kleiner gepakt. Dus wat hier tussen zit, dat is met 3,5. En vanaf hier, dus het boordje en de laatste toer zwart, heb ik met 3 mm gedaan. Dan zal je zien dat je mouw een heel klein stukje taps toe gaat lopen. Gaan we de draad aanzetten aan de mouw. Hier hebben we waar we aan elkaar hebben gehaakt. Dat is de bovenkant van je mouw. Dus ik doe even mijn mouw zo even dubbel, zodat de bovenkant hier in het midden zit. En dan daar tegenover, daar ga ik even mijn draad aan zetten. Ik doe dat even op zo'n relief stokje. Nou, dat doen we gewoon weer op dezelfde manier. Plusje eronder door. Nou, beginnen we dus met een stokje, want hier haken we gewoon 3 stokjes. Dus blijft allemaal hetzelfde. 4 markeren erin. Nog 2 stokjes. Nou, dan ga je gewoon weer door, zodat je bij de bovenkant van de mouw komt, bij dat samengehaakte. Ik haak daar even heen en dan laat ik dat stukje nog even zien. Als je bij dat samengehaakte bent, bovenop op je mouw, dan heb je hier dus, nou dit is eigenlijk ook weer herhaling, want dat hebben we dus ook onderaan in het midden bij het rugband gedaan. Dan haak je hier nog je laatste relief stokje bij die 3 stokjes. Dan heb je hier die ene losse en aan deze kant ook. En hier in het midden waar je het hebt aan elkaar gehaakt. Dus dan ga je onder die ene losse door. Daar haak je een stokje. Dan steek je even
in waar je het hebt samengehaakt. Daar haak je een stokje en nog een stokje aan de andere kant onder die ene losse door. Dus dat is de hoek. En dan weer 2 keer omslaan en dan haak je weer van die eerste 3 stokjes de middelste weer als een reliefstokje. En dan kan je weer door en dan de volgende toer, dan pak je van deze 3 stokjes die je net gehaakt hebt, daar wordt dan ook de middelste een reliefstokje van. En dan loop je hele steekje patroon loop weer door. Als je aan het rond bent, dan sluit hem weer aan op het stokje van de markeerder. Met een halve vaste. Nou, dit hebben we ook al eerder gedaan. Dan zitten we dus boven het eerste stokje. Dan gaan we achter het middelste stokje langs. Een lus ophalen en een relief vaste haken. En dan een stokje. Nou, dat is dan je eerste reliefstokje. Dus daar doe je dan even weer je markeerder in. En dan kan je nu dus gewoon in het rond doorhaken. En als je dan straks weer terug bent bij je markeren, dan sluit je hem weer aan op die steek. En dat is dus op je reliefstokje. En dan haak je dus wat we hier net hebben gedaan. Begin je weer met een stokje en dan haak je je 3 stokjes. En de volgende toer doe je het weer op deze manier. Dus nu kun je elke keer in het rond doorhaken. Behalve als je dus met kleur verandert. Dan zet je de nieuwe kleur aan. En dan ga je weer in het rond. Dus nu kan je even doorhaken. Ik haak even door tot waar ik bij mijn andere mouw de markeerder heb. Waar ik met een haaknaald een half maatje kleiner ben begonnen. Ik heb hier mijn beide mouwen. Ik heb hier nou vanaf hier nog 2 toeren zwart, deze 3 en 4 toeren zwart aangehaakt. En dan kom ik dus uit weer bij de volgende kleuren. Dan had ik hier dus mijn markeerders. En ik heb dus bij dat ik hier weer met bruin ben begonnen, heb ik mijn markeerder. En daar ben ik dus met een maatje kleiner begonnen. Tot hier. En ik dacht dat ik ze alle 4 had gedaan. Maar de laatste toer van die 4 ben ik nog een maatje kleiner gegaan. Dus die haak ik straks ook nog even. Maar die heb ik dus al met haaknaald 3 mm gedaan. En dan gaan we beginnen met het boordje. Dus dit haak ik er nou even aan. Dus ik ga nu verder met haaknaald 3,5 mm. En waar mijn gele markeerder zit, ga ik beginnen met maatje 3 mm. En verder blijft alles precies hetzelfde. Ik heb nu nog de laatste toeren aan mijn mouw gehaakt. Hier dus begonnen met 3,5 mm en hier de laatste toer met 3 mm. Dan gaan we het boordje ook mee haken, zodat hij wat smaller wordt. Maar ook ga ik nog wat minderen. We gaan eerst aansluiten. Gewoon net als anders op de steek van je markeren. Ook gewoon op dezelfde manier. En dan beginnen we ook weer met een stokje. Ook op dezelfde manier. En dan gaan we nou een hele toer met stokjes haken. Maar zoals ik al zei, dan gaan we een aantal samen haken. We hebben hier al die veetjes. We hebben elke keer 3 stokjes en een reliefstokje. Maar we hebben bovenop allemaal gewoon hetzelfde, al die veetjes. En daar gaan we onderdoor haken. Dus je gaat omslaan onder het volgende veetje door. En dan haken we gewoon allemaal stokjes naast elkaar. Deze had ik aangesloten op het reliefstokje, dus dat was de eerste. Dan de 3 boven die 3 stokjes en nou weer eentje boven het reliefstokje. Dat is het iets langere veetje waar we normaal 3 onderdoor haakten, haken we nu ook 1.
Dan weer 3 bovenop die stokjes. Dan ga ik even tellen. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ik ga elke keer 9 stokjes haken. En dan ga ik de 10e en de 11e ga ik samen haken. Dus dan ga ik omslaan. Onder het veetje door een lus ophalen. Door 2. Dan die steek op je haaknaald laten. Dan sla je gewoon weer om. Onder het volgende veetje door een lus ophalen. En dan ook door die 2 steken. En dan heb je 3. Dan heb je 2 halve stokjes en je werklus. En dan ga je door alle 3 de steken heen. Dan haken we nu weer 9 stokjes. Zeven, 8 en nog eentje is 9. Dan gaan we weer omslaan onder het volgende veetje door een lus ophalen. Door 2 steken, die op je haaknaald laten, weer omslaan onder het volgende veetje door een lus ophalen, onder 2 steken door en dan je 2 halve stokjes en je werklus 3 steken samen haken. Dit herhaal je tot je weer in het rond bent. Ik ben weer in het rond en ik ben bij mijn markeren. Ik heb nou 6 keer eentje samen gehaakt. Heb je meer steken, zorg dan wel dat je een even aantal hebt samengehaakt. Dus niet 7 keer eentje hebt samengehaakt. Maar ik heb er 6, dus dan 8 of 10 keer. Dan gaan we weer aansluiten. Maar dan gaan we aansluiten als een roulette stokje. Dus we halen de markeerder er even uit. Dan gaan we achter het stokje langs. Achter het stokje langs, net als dat we anders ook doen. Draad om je naald, een lus ophalen. Door 2 en met een stokje beginnen. Nou, dat hebben we al vaker gedaan. Daar even weer je markeerder in. Dan gaan we nu om en om. We hebben net een roulette stokje hiervan gemaakt. Dan het volgende stokje onder dat veetje door. Daar haken we een stokje erbovenop. Gewoon onder het veetje wat we net ook hebben gedaan. En dan gaan we weer omslaan en dan gaan we achter het stokje langs. Wat we hier eigenlijk ook elke keer hebben gedaan. Alleen dit is een dubbel stokje. Want we deden 2 keer de draad om de naald. Nu gewoon 1 keer. En dan achter het volgende stokje langs. En dan gewoon ook een roulette stokje haken. Alleen dan 2 keer door 2 steken. De volgende, die zit hier gelijk. Dit stokje. Dan als je even een beetje zo aantrekt, dan zie je hier een opening. En dan is dat het veetje van dit stokje. Daar ga je onderdoor. Dan haak je een stokje erbovenop. Dan weer omslaan. Dan hebben we dus dit stokje gehad. Dan gaan we naar deze. Dan gaan we daar dus achterlangs. Een lus ophalen. En 2 keer door 2. Omslaan. Het volgende stokje. Hier onder het veetje door. Een lus ophalen en 2 keer door 2. Dan weer de achterlangs. Nou, dit doen we om en om. En we hebben dus een even aantal steken. Dus je komt precies uit, want je moet het door 2 kunnen delen. Want de steek bestaat uit 2 verschillende steken. En we hebben net elke keer 2 steken samengehaakt. En daarmee kom je elke keer uit dat je onder het veetje doorgaat. Een lus ophaalt en daar een stokje bovenop haakt. En dan het stokje ernaast wordt weer een roulette stokje. Dus dit doe je helemaal om en om tot je weer bij je markeren bent.
Aansluiten doen we weer op dezelfde manier als wat we net hebben gedaan, want we hadden hier een relief stokje van gemaakt. Dus je haalt daar je markeerder uit. En dan ga je weer achter het stokje langs, draad om je naald, lus ophalen door het zwee en weer een stokje haken. Dus dat weer je eerste relief stokje. Dan gaan we de toer die we net hebben gedaan, die gaan we herhalen. Alleen alle steken die blijven hetzelfde. Dus wat een relief stokje was, dat blijft een relief stokje. En waar je bovenop hebt gehaakt, dat blijft ook hetzelfde. Dus we hebben hier net ons relief stokje gehaakt. Dan hebben we hiernaast hebben we een gewoon stokje. Dus dan ga je onder het veetje door. Dan de volgende, dat kan je zien, die ligt er bovenop. Dus bij deze bij zwart een beetje moeilijk te zien. Maar dan ga je dus weer omslaan, de achterlangs en een relief stokje haken. De volgende, dat is een stokje die er gewoon bovenop zit. Dus dan ga je onder het veetje door. En de volgende is weer een relief stokje. Dus de stokjes die er bovenop liggen, daar blijf je gewoon achterlangs haken. En die andere, dan ga je onder het veetje door. Ik zal even de andere mouw erbij pakken, dan kan je het beter zien. Dus in wezen kan je nu de hele manchet boordje kan je gaan haken. Hier kan je het beter zien. Dat wat er bovenop ligt, die blijft aldoor hetzelfde. En deze die er wat naar beneden ligt, dat zijn de stokjes die je onder het veetje doorhaakt. Dus de relief stokjes allemaal recht boven elkaar. En de gewone stokjes ook recht boven elkaar. Ik haak deze even af, zodat ik die ook klaar heb. En dan gaan we verder met helemaal onderaan en vooraan het vest ook zo'n boordje te haken. Dan gaan we nu nog helemaal langs de onderkant. En langs de middenvoor aan de ene kant omhoog. In de halslijn in de nek. En aan deze kant weer naar beneden. En dan vanaf hier weer deze kant om. Dus we kunnen nu weer helemaal in het rond gaan haken. Dit is best een behoorlijk stuk. Ik ga even mijn vest zo dubbel vouwen. Zodat ik hier, dit is dan de zijkant van het vest. Dit is een zijnaad. En daar ga ik even mijn draad aanzetten. Dan gaan we net doen als wat we bij de mouwen hebben gedaan. Dan gaan wij al die stokjes haken. Dus ik ga beginnen eerst met allemaal gewone stokjes eraan haken. Dan komen we hier nog een punt tegen. Dus die ga ik zo even voordoen. En dan hebben we allemaal weer die stokjes. Dan haak je elke keer weer boven op het stokje hierin 1 en dan halverwege in het stokje en dan weer hier boven op het stokje en weer halverwege in het stokje. De boord helemaal rondom, die ga ik haken met haaknaald. Waar heb ik hem? Hier. 1 maatje kleiner, 3,5 millimeter. Dit is dus de zijkant van mijn vest. Daar ga ik mijn draad aan zetten. Doe gewoon weer op dezelfde manier. Gewoon onder het veetje door. Dus ik heb hem hier onder het veetje van een relief stokje. Stokje haken. En dan kan daar je markeerder weer in. Die heb ik hier niet bij de hand, dus ik ga eerst even door. Dan kom er straks even in. Dan gaan we nou dus, wat we ook bij de mouw hebben gedaan, op elk stokje een stokje haken. Dus je gaat hier onder het volgende veetje door. Dat is dat eerste stokje van die 3. Daar haak je een stokje. En dan op de volgende, gewoon onder elk veetje door, haak je gewoon weer een stokje. Dat hebben we net ook bij de mouw gedaan. Je hebt beide mouwen, als het goed is, al klaar. Dus gewoon even elk veetje. Je hebt er elke keer, als je een beetje kijkt, dat je hier 3 stokjes haakt en dan op je relief stokje. Dan weet je dat je elke keer alle stokjes hebt gehad. Dan haak ik even door totdat ik bij
de punt hier ben. En dan laat ik even zien hoe we hier verder gaan. Ik ben hier bij de hoek. Hier hadden we dus die 3 stokjes en nog 2 stokjes wat we hier onderaan hadden gehaakt. Dat hebben we dus elke keer om en om gedaan. De 3 stokjes op elk 1 en dan op die eerste. En daar doe ik nog eentje. Dus daar haak ik op de ene laatste haak ik 2 stokjes. Op de laatste haak ik ook 2 stokjes. Dan haak ik 2 losse. Die is voor de hoek. En dan op het laatste stokje waar ik net 2 heb gehaakt, daar haak ik nog 2. Dus er komen 4 stokjes op dat laatste stokje. En 2 op het stokje was, dat hadden we dus ervoor. En dan komen we hier dus uit bij die stokjes die overdwars zijn. Dan gingen we dus halverwege het stokje insteken. En daar haakten we ook een stokje. Maar bij deze eerste haak ik daar ook 2. En dan gewoon weer op het stokje 1. Dat is hier. En nu dus halverwege het stokje eentje. Dan weer op het stokje 1. En halverwege het stokje weer 1. Nou, dit herhaal je en dan kom je straks weer uit bij gewoon de veetjes. Nou, dan ga je gewoon weer onder elk veetje door. Dus dit stukje heb je helemaal met stokjes aan de zijkant. Dus per stokje krijg je 2 stokjes. En dan hier ga je weer onder de veetjes door. Dan haak ik even door totdat ik helemaal bovenaan ben bij de halslijn. Want daar komen we ook dat samengehaakte tegen. Maar wat op de schouder is, wat doorloopt op de mouw. En hier zit dus ook een hoek in. En daar gaan we steken samenhaken. Dus ik haak even door totdat ik hier ben. Ik ben hier bij de hoek. Ik heb hier nog 1, 2, 3 stokjes. En dan hier dat samengehaakte. En dan hier het ene zwarte stokje waaraan is gehaakt. Wat is aan samengehaakt. Dan ga ik de komende 2. Die ga ik samenhaken. Dus een lus ophalen. Door 2 omslaan. En de volgende een lus ophalen. Door 2. En die samenhaken. Dan ben ik bij dat stokje voor de hoek. Daar haal ik ook een lus op. Dan ga ik ook door 2. Dan hebben we hier dat samengehaakte. Daar steek ik ook in. Omslaan. In dat samengehaakte steken. Een lus ophalen. En door 2. En dan in de andere kant. Dat stokje hebben we hier. Daar steek ik in. En dan haal ik een lus op. En dan ga ik ook door 2. Nou, deze 3 halve stokjes en mijn werklus, die haak ik samen. Dus door alle 4. En dan moet ik aan deze kant ook nog 2 samen haken. Dus eentje halverwege dit stokje. Een lus ophalen door 2. En bovenin in dat stokje. Een lus ophalen door 2 en dan deze 2 ook samen haken met je werklus, dus door alle 3. Dan hebben we hier aan deze kant, dit is midden achter, hebben we weer allemaal die stokjes. Dus dan ga je elke keer weer halverwege het stokje en bovenop het stokje eentje haken. Nou, zo ga je weer helemaal door. Dan heb je hier nog die stokjes en nog dat samengehaakte. Dan kan je in die samengehaakte kan je ook even een stokje haken en dan ga je weer door. De andere hoek doe je precies hetzelfde. Dan ga je ook dit stokje bij die bruine bij mij
ga je 2 samenhaken. Dan eentje op deze in die samengehaakte en hier op het eerste stokje. Dus die 3 haakjes samen. En dan de volgende 2, dat zijn de eerste 2 van die 3, die haak je ook samen. Dan kan je nu helemaal in het rond. Bij de punt doe je hetzelfde als bij de andere punt dat we hebben gedaan. Dus ik haak helemaal even door en dan laat ik het volgende even zien. Ik ben helemaal in het rond geweest, dus je hebt nu helemaal langs je hele vest een rand met stokjes. Ik heb hier al even weer aangesloten en begonnen met de relief stokjes en een gewoon stokje, wat we dus ook onderaan de mouw hebben gedaan. Dan ben ik hier bij de hoek, dan ga ik daar even weer verder, ga ik dat even laten zien. En dan haak ik even weer door totdat we weer bij de halslijn zijn waar we geminderd hebben. En dan kan je continu helemaal in het rond. Hier bij de hoek haak je gewoon helemaal door tot de laatste 2 stokjes. Deze 2 die hebben we hier op dat eerste stokje gedaan en ook 2 aan die kant. Nou, ik heb hier mijn relief stokje. Dus ik krijg hier nog 1 gewoon stokje. En nog een relief stokje. Dan komen we bij die 2 losse. En daar haken we nou elke keer 3 stokjes. Gewoon onder die 2 losse door. Dus 2, 3, 2 losse en nog een keer 3 stokjes. Dus dit wordt je hoek. Dan ben ik hier geëindigd op mijn laatste stokje met een relief stokje. Ben je hier geëindigd met een gewoon stokje, dat maakt niet uit. Ik ben hier geëindigd met een relief stokje, dus hier deze eerste moet bij mij ook weer een relief stokje worden. Is dit bij je een gewoon stokje erbovenop, dan begin je hier ook bij de eerste een gewoon stokje erbovenop. Ik begin met een relief stokje en dan haak ik weer door, want we moeten om en om, anders kom je straks niet uit. Dus de volgende moet bij mij erbovenop. En dan weer een relief stokje. Nou, dit is hetzelfde wat we bij de mouw hebben gedaan. Dus dit haak je weer helemaal door. En dan haak ik even door totdat we weer bovenaan zijn bij de halslijn waar we dan weer gaan samenhaken. Ik ben hier bij mijn samengehaakte steken. Dit zijn die 2 die ik heb samengehaakt. En dan hier die 3 die zijn samengehaakt. En nog een keer 2. Ik heb hier mijn laatste, is een relief stokje. En ik ga nu omslaan. Maar dan ga ik van deze, ga ik ook een relief stokje pakken. Ik sla die eerste over, die eerste halve. Ik ga om die tweede halve heen. Dan haal ik een lus op en ga ik door 2. Die laat ik weer op mijn haaknaald. Hier heb ik die 3 samengehaakte. Daar pak ik de middelste van, het middelste halve stokje. Haal ik een lus op. Ga ik ook achterlangs, ook als een relief. En dan hier pak ik de laatste van dat halve stokje. Van die 2 samengehaakte ga ik ook achterlangs. En dan deze 3 en mijn werklus, die haak ik samen. En dan ga ik hier ook de eerste, daar maak ik ook een relief stokje van. En dan ga je weer door met eentje erbovenop en weer eentje erachterlangs. Heb ik mijn volgende kleur aangezet. Dan ben ik hier weer bij die 3 samengehaakte, die relief stokjes. We hadden een relief stokje ervoor en 3 halve relief stokjes samengehaakt en een relief stokje erna. Dan heb ik hier dat eerste relief stokje ervoor. Dat wordt gewoon een relief stokje.
Dan hebben we hier die 3 samengehaakte. Dat zijn alle 3 roulette stokjes, maar dan ga ik omslaan. Dan ga ik in die samengehaakte steek, dat is die wat langere steek, daar haak ik gewoon een stokje in. En dan aan de andere kant, daar hadden we ook het eerste weer een roulette stokje gemaakt. Daar maak ik dan weer gewoon een roulette stokje van. Dan loopt het gewoon weer door met een stokje erbovenop en een roulette stokje. En het stokje erbovenop, die zit nou dus op die samengehaakte steek. Nou, aan de andere kant doe je dat precies hetzelfde. Dan loopt het nu gewoon weer door. Dan heb je gewoon je roulette stokje, een gewoon stokje en je roulette stokje. En die 3 samengehaakte die zitten hieronder. Nu kan je gewoon elke keer doorhaken. De punt die blijft gewoon hetzelfde. Je 3 stokjes, 2 losse en 3 stokjes. Hier hebben we alleen, heb ik bij de eerste 2 toeren heb ik geminderd. En de rest van de toeren die haak ik allemaal gewoon door. En dit stukje, dat doe je nou dus hier. En dan bij de volgende, dan loopt dit gewoon door. Dus nu kan je hem helemaal klaarmaken. Ik heb de boord helemaal in het rond klaar aan beide kanten. Dat is nou dus hetzelfde als de boord onderaan je mouw. Helemaal door tot hier in de hoek. De punt onderaan het vest. Loopt mooi door. Katoen is wat zwaarder van zichzelf. En dan gaat dit soms wat uithangen. Dus ik ga nog 1 toer erbij langs haken. Maar dat doe ik puur omdat ik 100% katoen heb gehaakt. Heb je met ander garen gehaakt, dan hoeft het niet. Het kan wel. Ik ga nog even helemaal een toer eraan haken. Dat laat ik nog even zien. Ik heb hier mijn laatste steek. Hier heb ik hem vastgezet. Dan haal ik even de markeerder uit mijn lus. Dan ga ik even bij het stokje ernaast, ik heb aangesloten op dit stokje, dan ga ik op dat relief stokje ernaast onder dat veetje door. En dan doe ik even de lus om mijn naald en die haal ik even daar onderdoor, zodat ik hem aan deze kant van mijn werk heb. We hebben al door gewerkt met de goede kant van je werk naar je toe. Nu gaan we met de binnenkant naar je toe werken en haken we de andere kant op. Dan ga ik elke keer onder het veetje door en dan haak ik een halve vaste. Dus daar je lus ophalen en door de steek op je haaknaald. Een beetje losjes haken, niet te strak aantrekken. Zo ga ik alle steken rondom bij langs. Dus je gaat gewoon onder elk veetje door, van elk roulette stokje en gewoon stokje. Draad om je naald, die daar onderdoor halen en door de steek op je haaknaald. Doordat ik deze eraan haak, dan kan het niet helemaal uitrekken. Dus dan blijft het mooi in model. Dus onder elk veetje door en dan de draad om je naald en die lus gelijk door je werklus heen halen. Dus deze, die ga ik nog helemaal in het rond haken. Het hoeft niet. En als je dat dan klaar hebt, dan heb je je hele vest klaar. Nou, nu kan dit niet verder uitrekken, terwijl als je hier aan trekt er heel veel rek in zit. En dit kan nu niet verder. Dus dit ga ik nog helemaal even erbij langs doen en dan is je vest klaar.